Odi, alles mona lontu. Mijn naam Mariela Becker. En ik schrijf haar boek disi. Werk aan je dromen en ze komen uit. Haar boek disi is zo de ching. Dat de kantro ala sansa de wani. If de bribi in de surfie. En if de doe den best. Dit is na ook de weinige boeken. Dan gaan we mooi blakke popje. En de verhaal voor Mesalida. Ik ga hem tak net en de ching tak de katro ala sansa de wani. Even de bribi in de srefi. Ik heb verschillende boeken. Dus na een nieuw one, Bonnie, dan een Boebaboy. En het is massa luku en de vindt dat ik vind zo mooi zo afrouw ik onderneem. Je onderneemt toe, wat tegen maar je moet biggie, je moet tegen de eerste stap. Alle de stap zijn je tegen om te trouwen mooi biggie ondernemer. So, if you want trouwen ondernemer, je want adviseren voor tegen de eerste stap. En na trouw ik naar wat 10 stap, maar tegen stap. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.